ben Friederike en ik ben van Dierenasiel in Terneuzen. Hoeveel dieren hebben jullie? Op dit moment 12 honden en ik denk 40 katten. Zijn er nog andere asiels in Zeeuws-Vlaanderen? Nee, Dierenasiel in Terneuzen is de enige. Zijn er eigenlijk nog wel fokkers nodig? Zijn er niet genoeg huisdieren ondertussen? Ja, ik denk dat er geen fokkers meer nodig zijn. Of het nou broodfokkers zijn of rashondenfokkers. Ja, de asielen zitten vol door heel Nederland. Het peilt uit. En er zitten zulke leuke dieren tussen. Dus waarom zou je een rashond gaan nemen? Wat zou u mensen adviseren die een huisdier willen nemen? Kom eerst eens kijken in het asiel. Daar zitten ontzettend veel leuke honden en katten die heel graag een nieuw baasje willen. Nou, nog even naar het hartje luisteren, hè? Heb je dat al eens gehoord? Nee. Wil je eens horen? Hier. Gaat snel, hè? Ja. Gelukkig gaat die van jou niet zo snel, denk ik. Goed zo. Nou, mag jij weer lekker bij je vriendje in het hok. We staan hier bij een kraampje en er staat op zorgeloos dierenleven. Wat is dat precies? Dat is een stichting die dieren opvangt. Verwaarloosde dieren. Bijvoorbeeld als een hondje gevonden wordt, dan wordt die waarschijnlijk via een omweggetje naar deze stichting gebracht. Dus jullie zijn ook een soort dierenasiel. Ja. En waar zijn jullie gevestigd? En 3 wegen Biervliet. En hebben jullie veel dieren? Ja, we hebben nou een stuk of 5 katten. En een varkentje wat pas geleden op Omroep Zeeland is gekomen als die weg was gelopen. Oh, dus het gaat niet alleen over honden en katten? Nee. Het gaat ook over varkens, konijntjes. We staan hier bij een kraampje met biologische en natuurlijke voeding. Wat houdt het in? Natuurlijke voeding, dat is zonder conserveringsmiddelen, zonder kleurstoffen, smaakstoffen. Het is echt puur natuur en biologisch. Hè, dus dat het dier een goed leven heeft gehad en goede voeding heeft gekregen. Zodat er ook geen antibiotica in het vlees terechtkomt. Hoe heet jij? Paraclasus. En heb jij ook huisdieren? Ja. 2 honden en een kat. En zorg je er ook wel eens zelf voor? Ja. Ik laat ze wel uit. En ik geef ze ook soms eten. En welk dier vind je het leukst? Onze hond Sky. Die is heel erg schattig, want die heeft heel veel krulletjes. En die likt je de hele tijd. En dat is altijd heel grappig. En die gaat dan altijd op zijn ruggetje bij je liggen. En vind je paarden ook leuk? Ja. Alleen ik zit zelf niet op paardrijden. Dat niet. Maar op het dorp hebben we dan zo'n veldje met allemaal Shetlanders. En dan ga ik dan wel eens met mijn vrienden heen. En dan geef je ze ook eten? Soms. Meestal worden ze dan een beetje wild.